We gaan aan de slag met het gebied tussen het kasteel en het Wiegensmeer. We verbinden de twee parels van Wiegen, het kasteel en het meer. We maken er één mooi geheel van en we zorgen ervoor dat dit gebied goed is ingericht voor de toekomst. Om dit mogelijk te maken moet er een nieuw bestemmingsplan komen. In 2019 presenteerden we een eerste versie. Dit plan was erg globaal en op hoofdlijnen. Het bood daardoor weinig duidelijkheid aan omwonenden en ondernemers. Daarom komen we nu met een nieuwe versie. Het nieuwe bestemmingsplan is gedetailleerder en geeft meer duidelijkheid en zekerheid. Bijvoorbeeld over het onderdeel parkeren en over wat waar gebouwd mag worden en hoe hoog. Dit plan is gebaseerd op het ontwerp dat in overleg met inwoners en ondernemers tot stand is gekomen. De oranje onderdelen geven aan waar commerciële ruimtes mogen komen, alleen op de begane grond. Daarboven komen woningen. De gele vlakken zijn bestemd voor wonen. Grijs betekent dat deze stukken ingevuld mogen worden voor bijvoorbeeld parkeren, voetgangerspaden, maar ook groen. Op de grijze stukken mag niet gebouwd worden. Het groene stuk is echt bedoeld voor groen. We zoomen zometeen één voor één in op de verschillende deelgebieden. Laten we aan de zuidkant bij de Meerdreef beginnen. Het rechtergebouw is bestemd voor wonen. Dat mag 12,5 meter hoog worden. Dat zijn 4 bouwlagen. Het linkergebouw staat aangeduid als commercieel. Hier kan op de begane grond bijvoorbeeld een krancafé, restaurant of broodjeszaak komen. Nachthoreca is niet toegestaan. Hierboven komen appartementen. Het gebouw mag 13,5 meter hoog worden, 4 bouwlagen. De monumentale kastanjeboom tussen deze twee gebouwen in is beschermd in het bestemmingsplan. Die blijft. Hierboven komt groen. Hier mag wel een klein paviljoen komen waar bijvoorbeeld soms exposities gehouden kunnen worden. Het gedeelte direct aan het meer maakt geen onderdeel uit van dit nieuwe bestemmingsplan. Hier komen trappen, looppaden en een steiger. Dat past binnen het geldende bestemmingsplan. Dan gaan we naar dit gele blok, de Bolster. Hier komen woningen. De bouwhoogtes gaan van laag naar hoog. Van 8,5 naar 11 naar 13,5 meter nokhoogte. Voor uw beeld, dat is 1 bouwlaag lager dan de nieuwbouw aan de andere kant van de Don Emanuelstraat. We gaan van 2 bouwlagen plus kap naar 3 bouwlagen plus kap naar 4 bouwlagen. Bovenaan de kaart staan 4 oranje blokken. Hier mag op de begane grond commerciële ruimte komen, maar geen winkels. Denk aan een apotheek, huisarts of kantoor. Hierboven komen appartementen. Hier komt een klein hotel met ongeveer 20 kamers. De hoogtes van de gebouwen variëren van 14,5 tot 15 en 16 meter. Dat is vergelijkbaar met het oude gemeentekantoor dat er nu nog staat. 4 of 5 bouwlagen dus. Aan de rechterkant zie je nog een grijs blok. Dat is het oostelijk deel van het Europaplein. Volgens het vorige bestemmingsplan mocht hier nog gebouwd worden. Dat hebben we nu weggehaald. Dit blijven parkeerplaatsen. Er is veel te doen geweest over de toekomstige parkeersituatie. We brengen met dit kaartje in beeld hoe we dit nu geregeld hebben. Dit zijn de belangrijkste openbare parkeerplaatsen. Bewoners van de nieuwe appartementen krijgen hun eigen parkeerplaats. De parkeerplaatsen dicht bij de winkels vormen een blauwe zone. Bedoeld voor kort parkeren dus. In en langs de parkeergarage komen 164 parkeerplaatsen. Het oostelijk deel van het Europaplein bestaat ook voor het grootste gedeelte uit blauwe zone op 30 parkeerplaatsen na. Deze zijn bedoeld voor lang parkeren. In het zuidelijk deel blijven de huidige 150 plus 24 parkeerplaatsen voor lang parkeren. We hebben in overleg met pandeigenaren en winkeliers rondom het Europaplein 27 parkeerplaatsen extra toegevoegd aan het plan. Deze komen bij de Bolster. Ook hebben we afspraken gemaakt over het werken met een parkeerverwijssysteem over de blauwe zone en over een roltrap voor winkelwagens vanuit de nieuwe parkeergarage. Daarmee zorgen we ervoor dat ons centrum goed bereikbaar blijft voor auto en fiets. Zoals u in dit filmpje hebt kunnen zien, geeft dit aangepaste plan duidelijkheid en zekerheid over de toekomstige ontwikkelingen in dit gebied. Het ontwerpbestemmingsplan ligt van 10 maart tot en met 20 april ter inzage. Tijdens deze periode kan iedereen die dat wil een zienswijze indienen. Na het verwerken van eventuele zienswijzen wordt het plan dit voorjaar ter besluitvorming aangeboden aan de gemeenteraad.